Yo, good shot. Ik versta nu kan niet meer. Wow, brand nou dit aja. Sick unknown. Yo, liebes unknown. Nama aku pia uang. Ice Kid 8. Nou, als ik die tekst dan man. Oh, man. Dat dan man. Dat is erg. Wat zijn man body zit dan? Wat is zo aan? Ze zien niet bodies als ik slide. Fightful as my time. Sorry, ik zit fijn. Murder on my mind. Kan het allemaal zijn? Fightful van Hallo. Ja, Sick. Pasi Owen. Masih Owen so. Ik zie Ian. Ian is op een push. Zaid, is ook aandacht nog. Yes man, I didn't wait to show you. See doing size a bastard bro. A bastard is Salian custard basic. Expone op het zangspot. Oh, zit zij maar aangaat ik ben met ons. Aan in die meeting. Ik moet nog gaan met de bom. Dus stam, je ziet niet iemand goed met aan. Get up, lipat aussi man. Ik geloof je altijd achter die doek aan. Ik heb gezien toen ze afzam. Ik heb half van jou beginnen followen. Ja. Ik is maar afgelopen reed iemand follow me. Hij is maar om. Yo, okay, basta unknown. Au, Josie. Unknown mo na bitsa ka doon sa Votawans. Manong vice, abit si Slatoza. Asya, sa sinit unknown. Pata sa location, unknown. Is locked in. Wow, big shots. Is gewoon Titergio my big shots. Ik ga voor de speciality. Oh, ja, oké. Ik ga voor de speciality daar. No, meer zoek je daar. Nou, het is na bij Oorspot. Dank ik. What's that? Bias. I'm sorry. I don't want problem. I'm sorry. Yarat sih doan. Yes, it's so. Yes, man.
3 minutes at bisa lagi 3 minutes at achter elkaar. Yo, wat die tijd is amper uit. 5 seconden joh. Je maakt een boot. Wie win? Ik wil win. Yo, ik is al laat. No. Ook wat met veel zombies of wat? Mijn zombies laat. Als je aan ska zombies laat. Ja, jij gaat wel eens spelen. En dan heb je boter uit van die game.